De IJsselderby. Ja, dat was de wedstrijd voor mij vandaag. Niks PSV Feyenoord. Nee, de IJsselderby, beste vrienden. Ja, en dat weten ze in Zwolle en de omgeving. En dat weten ze in Deventer en de omgeving. Daar weten ze wat het betekent. De IJsselderby. De rest van Nederland heeft geen idee. Daar ging het alleen maar over Ajax en over PSV Feyenoord. En daar ging het over. Maar niet in Zwolle. En ook niet in Deventer. Daar was de IJsselderby. De IJsselderby, beste vrienden. Ik kan het bijna niet omschrijven wat het betekent. Dat gaat heel diep. In haat en in rivaliteit. En dat gaat heel ver in emotie. En dat is niet zomaar iets. Dat is niet even een partijtje tussen Go Ahead Eagles en PEC Zwolle. Nee, dat is de IJsselderby. Dat is de wedstrijd van het jaar. Die wil je per se winnen als je Go Ahead bent of PEC. Daar gaat het over. Een paar jaar geleden. Vrienden, een paar jaar geleden hebben een aantal gasten van Go Ahead Eagles, die zijn naar Zwolle gegaan en hebben de kampioenschaal van PEC Zwolle, die ze hadden verdiend met promotie naar de Eredivisie, die hebben ze gewoon gestolen. En weg was de schaal. Zo ver gaat het. En niet veel later, toen hebben die gasten van PEC Zwolle, die hebben gewoon een hele brug in Deventer helemaal blauw-wit geschilderd. Ha, het gaat echt ver. Ik weet dat spelers van PEC Zwolle, die hebben mij dat verteld. En die zeiden tegen mij, ja maar ik ga helemaal nooit naar Deventer toe. Ik kom daar gewoon niet. En ik geloofde ze gewoon niet. Ik zei, dat meen je niet. Ja, dat meen ik wel. Ik ga niet naar Deventer. Zo'n hekel heb ik aan Deventer. Ik ga daar met een boog. Grote boog om de stad heen. En een andere speler van Zwolle. Ja, zo weet ik hoe diep het zit. Die IJsselderby. Een andere speler vertelde mij. Die zei, ja, ik had een nicht. En die ging trouwen. Maar die trouwde in Deventer. Dus ik ben niet gegaan. Pardon? Nee, ging gewoon niet. Zo diep zit dat. De IJsselderby, beste vrienden. En daar heb ik dus vandaag naar gekeken. En ik voelde die intensiteit. En ik voelde die spanning. Dat voelde je ook in het stadion aan de Veldkampstraat. Je voelde gewoon, daar is iets aan de hand. En het was geweldig om te zien. Het was heel slecht voetbal. Het was hotseknotsen en doe maar wat. Maar het had wel dit. Passie en strijd. En het was geweldig om naar te kijken. Ik heb genoten van de IJsselderby. En er kwam uiteindelijk een winnaar. En ik weet, in Zwolle. En die hebben verloren. Die zitten in zak en as. En rond Deventer. Ik zag een man huilen in beeld. En niet één, een paar. Die huilde gewoon omdat Go Ahead Eagles had gewonnen. Kun je je voorstellen? Zoveel betekent dat voor Deventer en omgeving. En jongens daar, jullie gefeliciteerd met de overwinning in de IJsselderby.